Hallo. Jullie vragen je misschien waarom is kwintencirkel belangrijk? Nou, omdat het helpt ons in één opslag alle mogelijke toonsoorten zien, hun verwantschap en vaste voortekens. En waarom is dat van belang? Nou, elk muziekstuk is gebouwd uit 7 noten die samenhoren. Zo wil je een liedje bedenken, dan kies je eerst een soort van kleurpalet. Net als een kunstenaar kiest voordat hij met een schilderij begint. En als je het muziekstuk wil spelen, is het van belang om te weten welke 7 tonen je mag verwachten. Dan maak je zeker minder foutjes. Bijvoorbeeld, als ik weet dat de Sonate Facile van Mozart in C majeur geschreven is en daar geen kruisen en mollen bij horen, zou ik zeker op de witte toetsen blijven. En dan geen gis bij bedenken, bijvoorbeeld, of bes. Dat zou ik niet doen. Maar elke muziekstuk blijft zelden in één toonsoort. De componist gaat vaak moduleren, overgang naar een andere toonsoort en terugkomen naar het hoofdtoonsoort aan het einde. Moduleren gaat het makkelijkst naar de verwante toonsoorten, bijvoorbeeld van C naar F. Enzovoort. Heel anders klinkt bijvoorbeeld modulatie naar een verre toonsoort, bijvoorbeeld van C majeur naar Fis majeur en daarna naar S majeur. De verwante toonladders zitten op de kwintencirkel handig naast elkaar. Om te begrijpen hoe een kwintencirkel werkt, heb je 2 dingen nodig. Tot 5 kunnen tellen en 7 eerste letters van het alfabet kennen. Maar dan echt goed, van binnen en buiten en achterstevoren. Zet deze video op pauze, neem een blad papier en potlood en maak samen met mij je eigen kwintencirkel. Kwintencirkel lijkt op een klok, soort van. Op 12 uur hebben wij C majeur, toonladder zonder kruisen en mollen. Als we vanaf C met de kwinten omhoog springen, krijgen we nu telkens toonladders met steeds meer kruisen bij de sleutel. Voor een kwintafstand van C moeten we 5 tonen verder zijn. Dus wij tellen 5 letters van onze alfabet. C, D, E, F, G. De toonsoort met 1 kruis op 1 uur, dat is G majeur. Dan gaan we van G 5 letters verder tellen. G, A, B, C, D. Op 2 uur hebben we de toonsoort met 2 kruisen en dat is D majeur. Op 3 uur hebben wij D, E, F, G, A. A majeur. Om 4 uur hebben wij A, B, C, D, E. E majeur. Om 5 uur hebben wij E, F, G, A, B. B majeur. En om 6 uur, met 6 toonsoort met 6 kruisen, dan hebben we B, C, D, E, F. Zouden we F hebben. Maar wij weten dat tussen B en F, dat is een verminderde kwint. Die afstand is net te klein voor een reine kwint. Dus deze F, laatste F, moeten we verhogen. En dan hebben we de toonladder met 6 kruisen, Fis majeur. So far, so good. Nu gaan we richting de mollen. En dan springen we met de kwinten omlaag. Dus alfabet achterstevoren opzeggen. Op 11 uur hebben wij de toonsoort met 1 mol. En dan gaan we van C naar beneden. C, B, A, G, F.
F majeur. Dat is dus toonsoort met 1 mol. Van F gaan wij naar beneden springen. Ja? En dan tellen wij 5 letters achter ze voor. F, E, D, C, B. Dat zou een B zijn. Maar we weten dat tussen B en F de afstand is net te klein voor een reine kwint. Dus wij moeten B in dit geval verlagen. Dat wordt een Bes majeur. Vanaf nu zullen alle toonladders met een mol beginnen. Want volgens de regel hebben beide noten van een reine kwint dezelfde voortekens. Behalve B en F natuurlijk. Wil je meer weten over reine kwint en andere intervallen? Kijk naar mijn video Intervals op dit kanaal. Zo, op 9 uur hebben wij S majeur. Om 8 uur As majeur. Om 7 uur Des majeur. En om 6 uur hebben wij Ges majeur. Let op, toonladders met 6 voortekens zijn enharmonisch gelijk. Dus Ges majeur is gelijk aan Fis majeur. Dat wil zeggen dat zij uit dezelfde tonen bestaan, maar die tonen verschillend genoemd zijn. Dus Fis, tonica, is gelijk aan Ges. En Gis, de tweede noot van de toonladder, is gelijk aan de tweede noot van de toonladder Ges, As. Enzovoort. Het is ook natuurlijk handig om te weten wat voor kruisen en wat voor mollen horen bij de bepaalde toonsoort. Dat kan je ook uit de kwintencirkel halen. Onthoud goed dat de eerste vaste kruis bij een toonsoort is kruis van F. Daar begint de kruisencirkel. En gaat met de klok mee. Dus 1 kruis bij de sleutel is F-kruis. Deze. 2 kruisen bij de sleutel zijn F en C. Zo gaat het maar. 3 kruisen zijn F, C, G. 4 kruisen F, C, G, D. En zo gaat het maar door tot die laatste kruis B. De mollencirkel is de kruisencirkel achteruit. Dit begint bij de laatste kruis en gaat tegen de klok in. Dus de eerste mol is de laatste kruis B. En de toonsoort met 2 mollen, die heeft B-mol en E-mol. En de 3 mollen zijn B, E en A. En zo gaat het maar terug. En de laatste mol mogelijk bij de sleutel is de F-mol. Nu hebben wij alle majeurtoonsoorten geplaatst. Maar elke majeur heeft een verwante parallele mineurtoonladder. Die heeft dezelfde voortekens. Om tonica van een parallele mineur te vinden, moeten wij van de majeurtonica 2 stappen omlaag maken langs de toonladder. Zo, parallele mineur van C majeur is C, B, A. Parallele mineur van G majeur is G, Fis, E. Parallele mineur van D is B. Van A is Fis. Enzovoort. Nu onze cirkel compleet is, kunnen we duidelijk zien welke voortekens bij welke toonladders horen en welke toonsoorten zijn verwant. Die staan namelijk dicht bij elkaar op de kwintencirkel. Bijvoorbeeld voor C majeur is de meest verwante toonsoorten zijn de A mineur, daarna de G majeur en E mineur en aan de andere kant van die cirkel F majeur en D mineur. En Fis majeur en Dis mineur, die zijn de verste familie van C majeur en A mineur. Maar ze blijven wel een familie van elkaar. Net als wij zijn allemaal achterneefjes van elkaar. Ik hoop dat deze video kon nuttig voor jullie zijn. Like, dislike, laat een comment achter. Ik ben blij met alle reacties. Bye bye.